Hoi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Er is in Rusland een BRICS-bijeenkomst geweest. Zo'n 33 landen waren daar. En in die BRICS-bijeenkomst, die onder voorzitterschap van Rusland daar was, heeft Poetin geprobeerd om iedereen achter het beleid van Rusland te krijgen. Dat is niet gelukt. Er waren toch veel landen die hebben aangegeven van die oorlog in Oekraïne is geen goede zaak, moet eigenlijk wel stoppen. En Poetin heeft ook gezegd, ja, dan moet zo snel mogelijk moet dat gestaakt worden. Nou, dat is heel simpel, Poetin. Dan ga je gewoon zeggen tegen je soldaten, kom maar terug naar Rusland. Dan is de oorlog over. Zo simpel kan het zijn. Maar er is nog meer gaande. Xi is niet blij met het feit dat Noord-Korea soldaten naar Rusland heeft gestuurd. En ik kan me daar wat bij indenken. Kijk, een dictator weet hoe onbetrouwbaar een dictator is. Dus als een dictator begrijpt dat zijn buurman aan de noordkant samenwerkt met de buurman aan de zuidkant en ze zijn samen aan het werken om te kijken hoe ze beter oorlog kunnen voeren, dan wordt de dictator in het midden daar zenuwachtig van. Want hoe groot China ook is, China heeft hetzelfde probleem als dat Rusland heeft. Namelijk, je kan je soldaten wel proberen in te zetten, maar dat betekent niet dat je als je 1 miljoen soldaten hebt, dat ook echt effectief 1 miljoen soldaten op een slagveld is. Op het moment dat er ruzie zou ontstaan tussen Rusland, China en Noord-Korea en China komt tussen twee vuren te zitten, heeft China een gigantisch probleem. En dat grote land moet dan verdedigd worden met soldaten en je moet dan ze ineens verdelen. Maar zo is jouw leger niet zomaar opgezet. Zeker niet als je zoals een China al sinds de jaren 70 geen oorlog meer hebt gevoerd. En datzelfde heeft nu Noord-Korea. Die heeft sinds de jaren 50 geen oorlog gevoerd. Nou, dat gaat nu dus veranderen. Noord-Korea gaat de laatste oorlogservaringen opdoen in Rusland. Rusland doet nu ook haar eigen oorlogservaring op. Gaat niet echt lekker voor Rusland, maar ze doen wel ervaring op. Die ervaring gaat niet verloren. Ze leren ervan. Ook de Russen. Hoe langzaam dat leerproces ook gaat bij de Russen, maar ze leren er wel van. En daar wordt Xi toch zenuwachtig van, want hij weet, die vriendschap tussen Rusland en China, die is gespeeld. China heeft een heel ander belang als dat Rusland heeft en dat belang dat botst met elkaar. En nu is Rusland zwak, maar dat gaat niet zo blijven. Dus er komt ook wel weer een moment dat China sterk zou kunnen worden. Die kans is er. Het kan ook zijn dat Rusland uit elkaar valt. Nou, dat zal een China helemaal niet erg vinden. Maar ja goed, zaken veranderen. Het is nooit gelijk. En Xi is er nu gewoon niet blij mee dat zijn twee buurlanden oorlogservaring opdoen en hij niet. En ja, wat gaat er dan verder gebeuren? Xi, kan ik me indenken, zou het niet heel erg vinden als de Russische staat toch wat uit elkaar gaat vallen. Want Rusland is natuurlijk heel groot en daarmee ook een machtig land. Rusland is niet te bezetten, daar is het land veel te groot voor. Daar zou je zoveel miljoenen mensen nodig hebben, dat gaat gewoon niet lukken. Maar Rusland is ook weer zo groot dat het wel delen van Rusland zou kunnen gaan verliezen. En in het oosten van Rusland is een deel van Rusland is vroeger China geweest. En China heeft heel graag meer grond dat ze wil hebben, omdat het oosten en noorden van China is onherbergzaam. Dus die 1,3 miljard mensen, die moeten allemaal in het oosten en zuiden van China wonen. En dan met name het noordoosten van China, waar Peking ligt en boven Peking, dat is goede grond. Dat zou China goed kunnen gebruiken. Dat is Chinees geweest. 1865, voor die tijd was het Chinees. Maar dat is afgepakt toen China er slecht voor stond. En ik kan me indenken dat een China het helemaal niet erg vindt om dat af te pakken van Rusland op het moment dat Rusland er zwak voor staat. Nou, de relatie tussen die twee is nu al zodanig dat Rusland heeft China keihard nodig om spullen te krijgen, maar ook om financieel op orde te blijven. Rusland is dus wel afhankelijk van China, andersom niet.
China is afhankelijk van het Westen. En waarom? Ja, vanwege die enorme economische afhankelijkheid voor die spullen die wij afnemen uit China. Rusland neemt bijna niks vergeleken met ons van China. Dus voor Rusland is China wel belangrijk, maar voor China is Rusland totaal niet belangrijk. Dat is een hele andere situatie. Maar het is wel makkelijk dat ze nu in Rusland heel goedkoop inkoop kunnen doen. Want olie uit Rusland is nu voor China spotgoedkoop. En ook grondstoffen zijn spotgoedkoop. Wil China dan ook zich helemaal eraan committeren, bijvoorbeeld door een oliepijpleiding aan te leggen uit Rusland? Nee, dat willen ze niet. Dus dan voel je al aan van die relatie is niet zo bestendig dat ze zeggen van gaan ongelooflijk veel miljarden investeren in een pijpleiding, zoals het Westen heeft gedaan met Nord Stream. Dat is allemaal eigenlijk betaald door het Westen om die gas en olie uit Rusland te krijgen. En vervolgens zie je dus dat Rusland dat gebruikt om te chanteren. Nou, dat wil China dus niet. Dus China zegt van, we gaan geen investering doen, we willen je olie wel hebben. Stuur het maar naar ons, dat nemen we wel af, maar we willen niet die afhankelijkheid met een tientallen miljarden investering in een pijpleiding en vervolgens hebben jullie iets over ons te zeggen. Dat wil China dus zeker niet. Nou, dat speelt tussen die mensen en ze begrijpen heus wel dat ze elkaar niet kunnen vertrouwen. En dat vriendschapsveinzen, dat zal doorgaan, want er zijn heel veel mensen in de bevolking die dat dan geloven. Maar die vriendschap is er niet, want een dictator heeft geen vrienden. Die heeft alleen maar potentiële vijanden en is bezig met zijn eigen positie veilig te stellen en veilig te houden. En daar heb je soms een buitenlandse vriend bij nodig en soms heb je er een buitenlandse vijand voor nodig. En puur op basis van wat denk ik nu dat ik nodig heb, bepalen ze hun vriendschappen. En dat weten ze van elkaar. Dus vandaar dat ik zie daar behoorlijk wantrouwig naar kijkt hoe dat nu gaande is. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe. Ik heb ook nog iets anders leuks voor je. Dat is namelijk het VIP Premium abonnement. In verband met de lancering van onze Maximum koppeling. Je kunt jouw effectenrekening koppelen aan mijn effectenrekening. In mijn effectenrekening hou ik vooral hoog dividend aandelen bij. Dus gemiddeld dividendrendement tussen de 8 en de 12% zit vooral ook onder andere in REITs, Real Estate Investment Trust. Heel interessante aandelen. En dat kun je nu ook afnemen in combinatie ook met een gratis toegangsbewijs voor een eendaagse training. Als je daar interesse in hebt, klik dan eventjes op de link onder deze video, meld je aan en op die manier kun je dus je rekening koppelen aan mijn rekening. Je krijgt een volledig overzicht welke hoogdividend aandelen ik heb en waarom ik ze heb gekocht. En je kunt op onze kosten kun je ook naar de eendaagse training. Dus meld je onder deze video aan via de link.